Deze Severin Airfryer is een van de kleinste op de markt. Uiteraard vertaalt zich dat ook in een beperkte capaciteit. Het vermogen is 1300 watt en de inhoud van het frituurmandje, dat een even breekbaar als overbodig klepje heeft, is volgens de fabrikant 2 liter. Bij het frituren van friet denk je eerder aan gewichten, dus we gaan zo zien wat het frietvermogen is. Techniek zum Genießen is het mission statement van Severin. En daar hoort een digitaal dashboard bij met frituurprogramma's voor brood, rundvlees, garnalen, vis, kip en friet. Tot 200 graden plus handmatige instellingen. De hitte komt van boven uit het apparaat waar een fan langs een gloeispiraal blaast. Onder in de kuip is de bodem gewelfd om de hete luchtstroom door de mand te dwingen. In principe is het dus een mini hete luchtoven waar je in theorie alles in zou kunnen maken dat je ook in een gewone oven zou kunnen maken. Maar we gaan nu alleen even lucht frituren. In de gebruiksaanwijzing is sprake van verse frieten en dan worden dit soort frietjes bedoeld. Ze zijn fabrieksmatig voorgebakken in plantaardige olie en deze portie zou volgens de tekst op de verpakking voldoende zijn voor 5 personen. Zo'n zak kost nog geen euro in de supermarkt. De inhoud van de zak, 700 gram, blijkt precies in het mandje te passen, dus dat is boffen. Volgens de gebruiksaanwijzing gaan we nu lucht frituren op 180 graden gedurende 20 minuten. Halverwege het proces zien de frieten er boven in de mand al veelbelovend uit, maar daaronder nog wat bleekjes. Even schudden dus. Na afloop van het programma zijn de frieten nog steeds wat bleek. Ze hebben uiteindelijk nog bijna 10 minuten extra nodig voordat het resultaat goed is. Ook met deze frieten is overigens geen sprake van olieloos frituren. Er loopt tijdens het proces olie uit van het voorbakken. Onder verse friet versta ik liever friet van rauwe aardappelen. Ook ongeveer 700 gram. Ongeschild, maar wel gewassen natuurlijk. Normaal gesproken zou je die 2 keer frituren in olie, maar in dit geval proberen we het in 1 ruk. Om de baktijd zo kort mogelijk te houden worden ze gesneden op 8 mm. Even spoelen, drogen en er een eetlepel arachideolie doorheen scheppen. En daar gaat hij. Een half uur op 180 graden. Halverwege de baktijd is er al kleur, maar nog niet overal. Husselen dus. Na 30 minuten nog 1 keer husselen en 5 minuutjes extra bakken. Dat ze krokant zijn kun je al horen. Ik vind ze mooi, maar wie van lichtere frieten houdt kan ze natuurlijk wat korter bakken. Dit is in elk geval genoeg voor 3 à 4 personen, ervan uitgaand dat de frieten nog iets begeleiden. Met een gemiddelde verkoopprijs van 100 euro is de Severin luchtfriteuse prijstechnisch gezien een middenmotor. Het is in principe een hete luchtoven en je zou er dus ook een kippenpootje of een ander grillbaar stukje vlees, vis of groente in kunnen doen. Al zal er bij sommige producten meer vet uitlopen en dat leidt dan weer tot extra schoonmaak. Het frituurmandje mag niet in de vaatwasser en het snoer is niet in de machine oprolbaar. Wat omvang betreft is hij een van de kleinere en dat scheelt weer met opbergen. De Severin doet zijn werk naar behoren, al duurt het, in elk geval bij de frieten, misschien iets langer dan de gebruiksaanwijzing belooft. Heb je trek in nog meer smakelijke video's? Abonneer je dan op ons YouTube-kanaal of schrijf je in voor onze nieuwsbrief.